up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arkimang, lukumang, tidaw dia baka ucara pespar nyusu senang seipsa. Natuurlijk, fos mi binging mahbar ala de senama odi in sernang wispe tang wisa nikiri koran nikiri koroni we badong odi saramaka como weina para maribu patwanika overal we badong odi en we accident o harde bangi anga de sturu fuko arki de presparturi matide yesidati midango young boy masra fikas Garantangi masar tak wegi maro ita bakal yung afano ita awuda na kay fuko ina programa. En berasa lobiwa en natuurlijk mi lob de diaspora sma unene vergiti van uit apleja so e bara de diaspora Suriname, Nederland, België, Parijs, maar ook in het Caribisch gebied Aruba, Bonaire, Curaçao. We spelen Amerika toe. Totaal 1 miljoen Suriname me bar vanuit apleja so een suite of na mante luka programma of bakan of neti. In elk geval mga masra de tide na programma puchare waka. Nazo masra fikas. Maar natuurlijk, we beginnen het programma omdat meneer Adin Takwasani en meneer Schalkwijk, Marcus Schalkwijk, reageren op en unu van programma die ze moeten ba unu nasmasa ijasa konjunu meku arki revi en kan beoordelen. Dat arki masra Martin Schalkwijk. Ik hoorde een uitspraak van meneer Adin, geloof ik, dat er met goedkope dollars basisgoederen zijn gekocht en die zijn aan Chinezen verkocht. En ik denk van goedkope dollars, volgens mij is er maar 1 wisselkoers, zijn er geen goedkope en dure dollars meer. Er is 1 wisselkoers, de koers is losgelaten. En kijk, je kan dus niet meer dit soort boeverij doen, want dat is wanneer je verschillende koersen hebt. Als je een officiële koers hebt en alleen vriendjes kunnen wat dollars krijgen tegen die koers, en elk ander moet heel duur dollars kopen bij de cambio. Dat systeem herinnert men zich blijkbaar. En men denkt dat het nog steeds geldt. En we hadden toen in de tijd Chotelal dollars, geloof ik. Nee, er is maar $1. Bij de cambio of bij de bank waar u ook wisselt. Er is 1 wisselkoers. En die is losgelaten en de markt bepaalt wat die koers is. En het is niet zo dat er mensen op de achtergrond, want dat hoor je ook, van ja, 1 persoon bepaalt de koers in het land. Nee, dat kan niet meer. Dus het is een vrije marktkoers en zelfs de centrale bank kan niet zomaar ingrijpen daarin. Kijk, wat we hebben gehad is een hoge inflatie van 61% dacht ik in 2020. Omdat het jaar daarvoor is er verschrikkelijk veel geld in die economie gestopt. Die inflatie zie je dan in 2020 heel hoog, want er was te veel geld in die samenleving gestopt. En mensen gaan dan dat geld vaak omzetten en de wisselkoers is een van de zaken die de inflatie aandrijft. En we zagen dat al voor de verkiezing die wisselkoers bijna op 20 lag bij de cambio's. Officiële koers was, dacht ik, nog 57. En daar heb je dat verschil. Zo worden mensen miljonair. Een deel kan officiële koers krijgen, maar de gewone burger niet. En er is heel veel geld gaat naar schuldaflossing. Ik dacht voor dit jaar 400 miljoen US dollars, 12 miljard SRD. Dat betekent dat de overheid dat geld niet heeft voor subsidies of voor onderwijs of volksgezondheid of voor andere zaken waar ze het liever aan zou besteden. Dus wat je krijgt als je moet gaan hervormen, dan kost dat wat. Maar de koers is van 20 naar 30 ongeveer gegaan. En die koers is vrij stabiel. Wat we zien is dat er weer deviezen bij de centrale bank zijn. Er stonden banken op omvallen, men vergeet dat vaak. Die banken zijn gered. Dus er is heel wat in de economie gebeurd. Natuurlijk, in de zakken van de mensen hebben mensen het wel gevoeld. Want je hebt het geld niet meer om al die subsidies te betalen. Dus
als we alle schulden hadden moeten aflossen in 2021, was 80% van alle inkomsten daar naartoe gegaan. Dat kon niet. Dan had je geen geld voor salarissen. Ik heb dat herstelplan gecoördineerd. Ik heb alle data gezien. Niet het IMF heeft dat gedaan. Dat hebben we zelf gedaan. En je schrok ervan. Er waren data die niet bekend waren. Dus ik denk dat dit land wel absoluut gered is. Want de koersontwikkeling, dat vergeet men ook, dat was geprojecteerd door onafhankelijke mensen, meneer Van Schaik en anderen. En die zou nu ver boven de 100 zijn, zelfs tegen de 200-300. Dus we moeten ook eens kijken van wat als er niks was gebeurd. Dus als we hetzelfde beleid hadden gevolgd. Dus dat what-if scenario, daar gaat men ook eens goed over moeten nadenken. Ik denk dat dit land voor heel veel behoed is en ook de mensen. De verarming is niet zodanig als tijdens het SAP, structureel aanpassingsprogramma van de begin 90er jaren. Toen was er geen IMF-opvang. En we hebben nu wel via uitkeringen, via koopkrachtversterking enzovoort veel mensen behoed voor echt absolute armoede. Iedereen klaagt en iedereen doet alsof iedereen arm is. Maar als je gewoon de harde cijfers bekijkt, dan valt dat mee. En je ziet nog, iedereen rijdt rond, benzineprijs is hoog. Er wordt flink gebouwd. En er zijn arme mensen, zonder meer. En die moeten ondersteund worden. Maar we hoeven niet iedereen te ondersteunen die het kan betalen. Lek van Shi Branga Salo, lek van Masra Martin Schalkwijk, taki professor Martin Schalkwijk. Simpelweg, Masra Rut, amai leg uno uit, isabi. Mang ebar goedkoop dollars, isabi. Maar daar gaat het niet meer om. Er is maar $1. Begrijp je? Na sana wankoers nomo of na centrale bankkoers, maakt niet uit, maar er is maar niet. Omdat de maar loes adala. Fossi imus hoor rekenen Masra Rut. Die voor 2020 de mij hoorwang, de mij karento schaduw. Isabi to, een fictieve koers voor 7 de mij hori. Terwijl aan markt bevraagd aan bijna 20 ba. 20 ook ba. Dus meneer Adin, je moet het rustig aannemen. Je nou een score man. Isabi to, maar twijfel. No, maar luku Masra Rut. Amang waskora agrani dat milik jongen ogyama. Isabi to? Maar you no tak babau. No probeer voor chasma go tapwa transport puur omdat you want in regering. Asa nero koso. Play netjes. Isabi to? If you want play politiek, play asa netjes. Maar nogmaals bijna mensen, asan ego om een koers natuurlijk. Er bestaat geen goedkope koers men. Je moet niet vergeten van Masra Schalkwijk taki. Banken waren letterlijk over het kop. De man nog een bekend, maar even moet herhalen en mensen gaan het niet leuk vinden. Er was toen een ex-directeur van DSB die op zijn stoep stond en te schreeuwen dat brada uno failliet bijna. De staat kan ons leningen niet meer betalen. Dat moet ook keihard gezegd worden nu. En waar staan wij nu de dag? Waar staan wij nu? Je kunt met uw ID-kaart een bankrekening openen. Weet u wat dat wil zeggen? Weet u wat dat wil zeggen, Masra? Er is een hele grote omslag geweest om ervoor te zorgen dat een financiële huishouding is city. Je moet niet vergeten dat nu bepaalde man opkomt, bongsanti in je eye en kon leg je uit dat ze het beter kunnen doen. Wel, u had 10 jaar de tijd gehad. U heeft 10 jaar de tijd gehad. Wat heeft u gedaan van de centrale bank? Kasreserve? Wel, meneer Adil, na jumo voor taki. U igi mo voor aardappel en u heeft u gekocht. Aan het raman taki. Ja, Masra Vikas, luister. Fa Adil legt uit over haar koers. Zijn tijd, één ding, dat bechara sensi gwa meneer Chotelal. Dat jullie volk, bem nap in rei, fukobai, adala. Maar dat betekent dat mathematisan besedi, mati pe konguru en you betapoti. Dat allemaal bedoel. Dus aan mij denk je dat de regering die zie, naseri, want hij tak over goedkope. Precies. Aan mij denk naseri sani godoro, tak jere no. Wat aan mij leggen toe, tak jere na regering die zie, ik is nisi goedkoop zijn. Ano true, unu danga sanatiw. A koers naseri vi wispigo,
centrale bank wispego na srevi. Dus adien e vergissing sevi, want dan masap in één ding hebben we dat. Maar dan moet takje ook toe, Masra Rut. Mensen mogen vandaag weer boos worden op mij. Maar moet takje. De mango, dat ik hou me ten goede in 2016, want deal naar IMF. Klopt? De man kiest de mijn eerste tranche. Money mo voor Federal Bank of America. Pede dala dat beseri met serienummer. U moest in de rij gaan staan om dollars te kopen. Nu vraagt de bank per e-mail, per app aan u, meneer of mevrouw, u heeft de rekening, wilt u friet valuta kopen? U kunt het zelf online nu kopen. Wilt u nog steeds in de rij gaan staan? U want go teka pina, u want go teka slagen? Wel, een keuze de dadelijk 2025. U moet weten wat u wil. Uw kinderen moeten in het buitenland gaan studeren, Masra Rut. U moet dollars friet valuta kunnen hebben. U heeft rekeningen, aflossingen misschien in friet valuta. U bij grond, u bouwt teklinen in een bank voor bouwen. If a economie nog is stabiel, you know man kon dala, moro, bij wijze van praten door verkeerd beleid. Wel, dat zit u in problemen. Dus daarom dadelijk de verkiezingen komen, met popelba, Masra Rut. Is habito, maar ik probeer het. Ik zeg het nogmaals, als jongeren vanuit de hoedanigheid PMD, we proberen voor poteta tafra. U moet weten wat u gaat doen. Maar zorg wel ervoor dat u een goede keus gaat maken. Zorg ervoor, ik zorg ervoor dat in een stem INDP. Ja, tuurlijk, daar gaat het bij mij om. Want als je nu alles eromheen draait, dus dan is er maar één keus. Ziet u een andere president daar zitten? Die internationaal kan move voor u om goede afspraken voor u te maken, goede onderhandelingen op tafel te zetten, deals goede af te sluiten met landen. Ziet u iemand daar? Ziet u een president nog gaan met een hele vliegtuig vol met eigen partijmensen in het buitenland? Ziet u dat gebeuren? Dus dat is hinderlijk aan moeilijk. Ik bedoel, want tak je Masra Rut. Omdat die takasani, dat president kan go alla zei, dat dismi botak later maar bebreken, je taking ba, dan moet taking nou, omdat president daar buitenland, toch? Ja, klopt. Toch? Klopt. En dan moet minister-president voor tata dape, dik school. Ja, toch? Klopt. En samen, dat betekent toch, die man zegt buitenland, dan moet je tak over zijn naam. Klopt. En die sabi, dan tak over a technische samenwerking. Alla dit hoort aan mataki. Allemaal leggen het ook toe over, want allemaal tak over a slavernij-tori. Allemaal tak over asarat naar minister ook toe. En allemaal tak, het gaat gewoon door. Allemaal leggen het ook toe dat keren nog. Isabi, ontwikkelingshulp-tori. Wapchi. En die gezien. Wapchi chaka de. Allemaal tak ook toe dat keren nog. Asane go, maar minister, het gaat gewoon door. Dus als een deel van zijn zin, van 6 miljoen, ik ga naar gezondheid. Raad. Ja. Dat is een zet op. Alles aan het opzetten. Het toort dat hij de jongen gaat buitenland. Tuurlijk. Want ik vind hem gaat buitenland. Kijk, het is simpel. Precies, Masra Rut. Ik met Kotimo, maar ik probeer het simpel uit te leggen. Kijk. Het is just like een man-vrouw relatie. Er zit een stukje vertrouwen in. Natuurlijk. Als er geen vertrouwen is, gaat dat gewoon in elkaar vallen. Je mag taki, je mag mooi van iwane. Zap tapa dek de mouw taki, schoonheid de tot en met. Maar als vertrouwen in een systeem, dan kan het aan een kant geparkeerd worden. En hetzelfde is gebeurd. In een moest vergeten, a wereld globaliseerbaar. Isabi, if no ten you tak fosi denka he dat loont wa her wereld rond tapuk ba alama sabik batak meneer tak En daar gaat het bij mij om mensen kijken naar Suriname op van, wie is de leider dan en wat doet hij allemaal? Als je een verkeerde persoon daar zet en dat hij internationaal niet kan move en noem maar op, allemaal. Dan zitten wij als Surinamer in problemen. Maar daarom toen, Masra Fikas, wat ben je man, zeg maar de handen die ze naam, IMF, Ecos, kom ik de man arki, dat ook door. Zeker. Er wordt ook gezegd dat de inkomstenzijde van de overheid, met name de belastingzijde, dat daar ook naar gekeken moet worden. Daar wordt al vanaf het begin van het programma naar gekeken. Als u weet hoe het programma is ontworpen. Het programma is ontworpen op basis van de stand van de begroting in 2020. En de stand van de begroting in 2020 was dat de lopende inkomsten ongeveer 20% waren van het bruto binnenlands product.
En de uitgaven 40,5% van het bruto binnenlands product. Dus Ja. de inkomsten waren ongeveer de helft van de uitgaven. En dat is als basis gebruikt om een programma te ontwerpen om de begroting te consolideren. Dat is een mooi woord dat we gebruiken, maar het komt erop neer dat we de begroting houdbaar moesten maken. Het begrotingstekort moest naar internationaal aanvaardbare niveaus teruggebracht worden. En dat zou dan, je kan dan geen scheve ontwerp maken van de begroting door alleen bijvoorbeeld te kijken naar de uitgaven, het snijden in de uitgaven. Je zou aan beide kanten moeten werken om die begroting te consolideren. Dus vanaf het ontwerp van het programma is er gesproken over het verhogen van de inkomsten. Het is natuurlijk door een aantal maatregelen in place te zetten is geprobeerd de inkomsten te verhogen. Het is niet gegaan zoals het zou moeten gaan. Het is constant, bij elke review wordt er gesproken met de Surinaamse overheid om na te gaan waar er ruimte is om inkomsten binnen te brengen. Mm. En ja, dat is gewoon een continu proces. En vandaar dat er ook binnen het programma een prestatie-indicator is. Eigenlijk een van de belangrijkste die betrekking heeft op de overheidsfinanciën. Dat is de primaire balans. Dus van de overheidsrekening. Het gaat om het verschil tussen de lopende inkomsten en de lopende uitgaven. En er is afgesproken dat die in de positief moet zijn, de primaire balans. 2,7% van het bruto binnenlands product zijn. En daar wordt naar gewerkt. Dat is een indicator die de afgelopen periode niet is gehaald en daar wordt naar gewerkt. De verschillende maatregelen die worden getroffen, zoals terugstorting van middelen door EBS, het binnenhalen van extra inkomsten uit olie, en et cetera, et cetera. Dat zijn allemaal maatregelen om de inkomsten verder omhoog te brengen. Voor een buitenstaander is dat heel moeilijk te bevatten. Dat enerzijds het IMF Suriname complimenteert en zegt het gaat goed. En anderzijds horen we andere geluiden van economen die zeggen van ja, het IMF die zegt maar wat. Nou, kijk, het IMF heeft binnen het ontwerp van dat programma is afgesproken. Ik ga dan terug naar het ontwerp, omdat ik zelf aanwezig was bij het ontwerpen van het programma. Is er gekeken naar wat scheelt die economie. En dan kijk je naar de macrocijfers. Dus ik denk dat de meeste economen het eens zullen zijn dat de macrocijfers, het uitgangspunt van 2020, dat de macrocijfers gaandeweg dat programma wel zijn verbeterd. We hadden te maken met een schuld, een totale schuld van ongeveer 148% van het bruto binnenlands product in 2020. En u moet, voor uw oriëntatie was dat in 2010 ongeveer 40-50%, denk ik. En het was 148%. En het is nu op het niveau van ongeveer 80%. We hadden in dat programma, toen dat programma werd ontworpen in 2020, hadden we gezegd, luister, we weten dat het een zwaar programma wordt. Dus we denken dat we in 2024 zouden zitten op 120% van BBP. Het is meegevallen. Zowel de groei in de economie is redelijk meegevallen als de aflossing van schulden. En ook de verbetering in de wisselkoers de laatste periode, de laatste tijd. Lek we si branga sa Lobiwang. U heeft zelf gehoord wat meneer Ecker, hij zit in het team van IMF en vanuit Suriname natuurlijk. Amang doe in moeite vanuit een plek of een verantwoording sa amang abi. Ja. Die akondre natuurlijk. En moet ik eerlijk, als jonge Surinamer ben ik heel trots op. Mag ik nu al zeggen, Mazarare? Nee, maar dat loopt ze nou. En precies de man dat hij dit op juist Ja, ja. Kijk, het is makkelijk om aan de zijkant te staan als politieke leider Ja. of een propagandist en te zeggen van, joh, het gaat niet goed. Ja,
Lever je bijdrage. Wat doe je? Wat doe je? Dus dat En kijk wat meneer Eckert nu uitlegt, is simpel. Mhm. Als je kijkt, Amategi, het programma is toen opgemaakt in 2020. Mhm. Ja, net bakken verkiezing. Want ik weet ook nog, maar probeer voor jump even totaal. Ja. Ik weet nog, die president Tek Akondreja Abraham, hij gaat op een kabinet Amegwa Roko. Mhm. En er is geen computer, geen server, geen personeel. Next to that. Niks naar dit. Nee. Zijn we dat ook vergeten? Maar goed, we laten dat even aan een kant. En er zijn dus toen opdrachten gegeven. En meneer Eckert tegen net ook toe. De man zorgt ervoor dat ze dus de balans van als staat, aan inkomsten en uitgaven moesten gaan uitzetten. En kijken van, hé broer, wat gebeurt er? Hij heeft toen ook duidelijk aangegeven dat de inkomsten maar 20% van de bruto buitenlandse product was. Dat was een takkie simpel woord. Zij je exporteert, toch? Zij je exporteert. If je kiest 10 golu, dan je kan je 15 golu uit. Logisch niet. Klopt? Logisch niet. Het is hetzelfde als papa thuis en mijn roko. Ja. En mijn verdien bij wijze van praten 10.000 SRD per maand, kan je nooit 15.000 uitgeven. Als hij hem go full. Ja toch? Of im go leni. Of hem go leni. Ja toch? Of hem go En leni. wat is gaan gebeuren nu? De man wakalon to teki lening. Ja. Ja, dan de Oppenheimer kon om 12-13% en weet ik veel allemaal. Maar mijn punt, mijn mensen, meneer Ekke heeft het uitgelegd. Er was toen 20% inkomsten van de bruto buitenlands product. En de uitgaven waren 40,5%. Het is de helft ervan. Dat one taki, you wani of ino wani. You abifu de mijn kare mooi woord, you abifu recover economie. Ja. Recover want taki, i abifu zorg ervoor. Zit ik op elkaar. Zet ik op elkaar. Ja. Atranga au man au kosi, Mhm. man au tegi laulau sani, omdat er dus na wie oude Ja. in de vorm van mensen gaan hun huishouden niet kunnen draaien. Bijvoorbeeld prijzen van benzine, EBS, water, nutsvoorzieningen, ook wel lucht toe. Omdat die dingetjes ook in een situatie die altijd gesubsidieerd werd. Ja. Maar, Begrijp je? Maar daarom heb je een goede regering. En mijn lupa deel dat toe. Dat is sabi toch? Klopt. Die moest Klopt. lupa niet potis maar want Klopt. ik hoor er ook toe. En dat tak allemaal ben goed. Maar ja, look at dat ook toe. Ja. Potis maar. Dat allemaal leg uit ook Ja, toe in het systeem. Klopt. Ik raad het ook. Klopt. Maar, lijkt zo, Masra Rut, if misschien een situatie in een country wanneer het gaat om subsidie, dan vind ik persoonlijk, Mhm. subsidie is nodig, Ja. maar waar het echt nodig is. Dat die. Dat Je die. kan geen zaken gaan subsidiëren en dan weet u wel, als staat tijdelijk de bankrekeningen voor bepaalde sma, En dan bedrijven. kan je, en bedrijven, dan kan je direct zien van tak broer. Was dat fout? Het was een fout, ja. Ja, dat was dat fout. Ja toch? Maar je wat trasani? Lek van je IBS zo masrare. Hey. Ah? Ja. Lek van je IBS zo. Bepaalde man bij de directeur dat pe masrare. Ja. En Ja. de man dat die na dei ik knap dat podium. Ika karamane ne. De man knap dat podium. We karamane ne. Ina programma di sue karamane Oké. ne. Wat allemaal met indruk op. Pak me ze met indruk op. Precies. Ja, maar hoe net dat lolo sani? Unetak Hoe laulo eerlijk, sani. Pak me ze was directeur toch? Precies. Oké. Wat clip. Mek de manchi ook toe. Mek Ja. de manchi. De NDP levert kritiek op stroomtarieven, maar heeft zelf niets gedaan om het bedrijf gezond te maken. NDP'er Parmessar had als EBS-directeur een wurgcontract gehad met een salaris van $8.000 per maand met 15 maanden salaris per jaar. Gratis luxe auto's, gratis benzine, gratis business class reizen en platinum ziektekostenverzekering. Toen hij minister van LVV werd, werd zijn EBS-contract niet beëindigd. Hij ontving zijn salaris en privileges van EBS-directeurschap en ook van zijn ministerschap. Zijn EBS-salaris ontving hij tot met 2021, dat intussen verhoogd werd met 50%. Parmessar heeft EBS leeggeroofd met zijn wurgcontract, maar de NDP praat niet erover. Lek foutje branagasa. Ja. Laat dat ook duidelijk zijn. Mensen zijn directeuren van staatsparastatale bedrijven geworden. Ja. En einde van de rit, de maitro minister in een contradictie. En daarna, aan mij probeer voor behoud als salaris dat hij. Ja. Terwijl,
If een mooi woord op het dekken wordt, if amam bij op koko, dan moet je het één spang. Laat het, ik heb het niet nodig, ik heb een andere functie. Ja, dat gaan ze niet doen. Maar nee. Nee. Dat kom je dat je aan bradansa. Dat willen, dat bepaalde man want de seman ja zo bakka. Jij nog was maar met Temi in op bespreken vergadering. Dat betekent maar zelfs als je dat dat weer een amana drigo dape, amana dat dape. Eigenlijk kan man libasi adis asanis jeras matigame. Meneer, weet u niet dat geld niet steekt? Ja, klopt. Dus de mij teki, ja. En met ik dus auto alles aan jou toe. En daar gaat het bij om. Voor sagwe, walanti wagisre van mo chagwe. Dus mijn mensen, dan mag u wel weten hoe mijn nou gebruikte woord, Masra. Nou, dat gebruikt maar mensen zijn zo. Ja, ik weet het echt niet meer. Maar Bradansa Lobiwan, sap. PW go dadelijk 2025. Ja. Het is hard om te zeggen. Maar no mek Afrigi tedisi koti. Want we proberen voor pot Afrigi zo heen dat we extra na manka aben boom baka 2025 ook toe. Want stabiele koers. Ja. En dat u daarmee vertrouwen heeft. En dat u daarmee kunt sparen. U kunt een perceel kopen. Straks kunt u bouwen. Uw auto kunt aflossen. Karkong! Karkong! En dat jongeren straks ook de maakbaar studeren af. Dat ze ook een baan hebben in de olie- en gasindustrie. Zij de booming, zij de opkomst. Maar ook daarbuiten. Ja. Dat er nu heel veel gebouwd wordt als je rondrijdt. Laat zo matief mee zijn naar politie. Maar dat brada. Mi abif nakino. Met draai overuur. Ja. Met verdien. Maar met draai overuur ook toe. Natuurlijk. Dus wat gebeurt? Er wordt heel veel gebouwd nu ook in Suriname. Ja. Ondernemers hebben dus een stukje vertrouwen. Dollars goed. Het gaat niet goed. We gaan nu investeren in gebouwen, voorraad kopen, noem maar op. En dan heb je meer werkgelegenheid. Dat ding heeft dus een wisselwerking. Like van Masra Ukkertaki. Ja. Maar if je giet een soort baba man is kondre. Zat dat ABS want to take money. Dat LVV want to take money. Ja. Dan zoeken we het zelf, hè? Natuurlijk. En je hebt ook anderen die buiten staan. Die bedienen regering. Palo en leggen het ook toe. Palo met je pari, bepaalde nandala met je pari. Maar de man bedienen sanikba. Wat heb je gedaan? Zij je doe die bedienen parlement. Dus daarmee, allerlies men leggen volop uit dat de massa bedienen parlement ba. Die gwe at also en leggen uit no, want die wango baka. Sa de doe. Zij je doe die je kondre. Met de mans doen, daar maar dat dismi doe. Next dingen doe. Want de regering die zie moest ruim alle appeun op. De regering die moest zorgen dat de jongeren dat de komoro biji de oroko dat de kabe boom. Anso masara pika. Klopt. Net je actie was aan sa de man doen, wat hij de man doen. Amnesty werd de man best doen dat bij goedkeur. Ja toch? Dus Lines plafond de man be probeer fu op gitraman. Minister van Financiën mag grabbel van Awani. Tek plane charter pa Awani. Dat de man be doen in het parlement. En if dat no sari, dan meneertje verdwijnt. Ja. Dat ino machare ko baka nasrana. Wel. Aneroko so. Ja, maar masara pikas. Besia biji ma edrale dape. Ja. Biji ma edrale dape. Want meneer Teek, die in dat gebied, eigenlijk, ook had ik boem voor daarom, in een programma die zie, bij midden, met jouw jongen kom, en bij mij matak, alles aan samen met dat, disna jongen etaki. Bij mij ma een efficace leg uit, voor een jongen edengi. Bij morgen oru, bij mij jongen leg uit. Daarom, een programma die is de. Senang saipsa. Ano zo? Zo de masra. Dus, waftapu, eerst volgende keer, tem de na meneer efficace baga, jongbo efficace, dan we leggen het maar op varen. Maar nogmaals, met dat grantangi, dat u arki meneer efficace, en u dan stabiel in een contradictie, en trusju anu go na gro, prano wasani, e sidaki, manteti opo, de user kan go oost, die groen to na esani, de hebben boom in een contradictie. Minana dera met een grand tag. Maar dan zal we wel lekker ishi masra rotaking go door naar einde van het programma. En we takken altijd vanuit dat programma dat die wil extra na kohoru kondre netjes. Vorige week was het World Cleaning Up Day. Misschien wel de organisatie bij de bezig voor kring, wel lo precies na. Ik vind het heel top vanuit dat plek ja zo met Bardeman, een sweet power, hou het zo. Maar ook bedrijven natuurlijk, recycling, probeer zoveel als mogelijk over te gaan naar recyclingproducten. Dat we heel weinig petverlessen nu in de riolering hebben.
Maar mijn boodschap brasa lobiwan. Zorg ervoor dat we horen Saranang Kring. En dat de toeristen heel happy zijn. Omdat Suriname is a real rainforest country waar je erbij moet zijn. Me baru een grand tangi. Dit is Nafikash 2.0. Get up, stand up.